Hij neemt mij op, of net? Ja, hij neemt nou op. Dat komt toch net automatisch op YouTube, of ja? Het is goed dadelijk rechtstreeks via de satelliet. Ja. Hallo, goeiedag. Hoe gaat het ermee? Wat is nou precies de bedoeling hiervan? Oké. Nou, ja. Oké. Dat is het, oh, daar is de kamer. Ik ben Bouwgraag Neers en ik kom uit Drachten. En ik sta hier het UTEC op de beurs. Werk wij kom? Nee, bij mij. Oh, bij mij. Ja, bij EduFries vanzelf. En wat is dat? Online Fries leren. En daar ga ik zelf ook wel nog bij. Want ik mag zelf ook nog een beetje doen.